Bij afbeeldingen kun je linksbovenin verschillende symbooltjes tegenkomen. Wanneer je hier een kettingje ziet staan, betekent dat dat het een gekoppeld bestand is. Dat plaatje is binnengehaald via het bestandmenu plaatsen. InDesign heeft altijd het origineel daarvoor nodig. En zolang dit nog een blauw kettingje is, of hangt af van de laag, dan zal dat allemaal nog prima uitvoerbaar zijn. Maar het kan ook anders uitzien. Bijvoorbeeld hier een gevarendriehoekje. Dat geeft aan dat iemand het logo in dit geval extern heeft aangepast. InDesign laat dus niet de bijgewerkte versie op dit moment zien. InDesign ziet dus dat iemand dat heeft aangepast. Zou ik hierop klikken, dan werkt hij dat keurig bij. Zie je een vraagteken, dan is InDesign de originele afbeelding kwijt. Iemand heeft de naam veranderd, iemand heeft hem op een andere plek gezet of misschien wel verwijderd. Dus een vraagtekentje is echt een serieus probleem. De foto is dan niet goed meer te printen en ook niet goed meer te verwerken in de PDF. Je hebt eigenlijk maar één optie, of te vervangen of die originele foto weer op te zoeken. Zie je een wolkje daarbovenin staan, dan is deze afbeelding afkomstig uit de bibliotheek. Je hebt uit de bibliotheek van de cloud de afbeelding naar je pagina gesleept. Op dat moment heeft InDesign dus wel altijd die verbinding ook nodig. Ben je niet ingelogd of heb je geen internetverbinding, dan zul je hier dus ook een vraagteken aantreffen. Die symbooltjes kun je zichtbaar maken en onzichtbaar maken. Dat doe je via het weergavemenu, extra's en daar zie je staan koppelingsbadge verbergen. Verwijder ik die, dan zijn die knopjes niet zichtbaar. Heb je ze weer nodig? Kies je extra's, koppelingsbadge, tonen.